Sportclub Heerenveen had geen Europees voetbal helle. Het allesbeslissende play-off duel in Arnhem tegen Vitesse ging maar 5-2 verlen. Het duel in het Abel Enstra stadion eindigde al rond de tongers in 2-2. Bij het skofst zie Heerenveen nog op een 1-2 voorsprong, toch 2 doelpunten van Mark Oet. In de tweede helft wien er kansen van beide ploegen. Na de 4-2 van Labiat wie het verzet van de Veensters brutsen. Ik vond dat we in de eerste helft prima hebben gedaan. Dus in die fase denk ik van, dat gaan we halen. Zo'n gevoel had je. Ja, dat is wel, op dit moment is het wel heel teleurgesteld. Ik vind, ja, we hebben een echt jonge selectie gehad. Veel nieuwe spelers. Ja, ik ben wel trots op de prestatie dat wij hebben gedaan dit seizoen. Ik denk dat niet zoveel mensen hebben gedacht dat wij gewoon voor de play-offs gaan nemen. We hebben daar ook 2 heel goede wedstrijden tegen Feyenoord gespeeld en hun uitschakeld. En ja, tegen Vitesse komt wij iets tekort. Ik heb begrepen dat het een donkerrode kaart moest zijn in de eerste helft. Labiat, ja absoluut. Ja, 10 wedstrijden zou ik zeggen. Ja, dan wordt het ook al anders, hè? 2-1 voor, hun met 10 man. Volgens mij was die ene goal buitenspel, maar dat weet ik ook niet. En de penalty was volgens mij ook makkelijk gegeven. Maar Dubieus. ja, nou, in voetballend opzicht werden wij gewoon de tweede helft, vind ik, van het veld geblazen. Dat hebben we niet goed gedaan. Waar we het in de eerste helft juist heel perfect voor elkaar hadden. Ik vind het zelfs beter voor elkaar hadden dan in onze thuiswedstrijd. Vind ik dat we in de tweede helft dat niet goed deden. Met wat gevoel sta je hier nou? Wat was dit nou je laatste wedstrijd voor Heerenveen? Weet ik niet. Dat zullen we zien. Ik heb ja, alleen gefocust op Heerenveen en probeer de Europese ticket te pakken. Ja, als iets gebeurt in de zomer of niet, dat zullen we zien. Nog iets van trots over het seizoen, het verlopen van het seizoen, de play-offs. Ja, dat heb ik ze voor de wedstrijd gezegd. En ik vind het echt geweldig wat het jonge ploegje heeft gedaan dit jaar. Ik vind het weer een herhaling van in de voorbereiding en hoe we toen deden en hoe we er nu voor staan met alles wat er in de tussentijd is gebeurd. Van Senkgraven, Ziyech en noem het spul maar op. De Jerry Sint-Just komt door, die heerste daar weer gewoon achterin. Ik bedoel, maar er zijn ook andere hele mooie pluspunten. Nee, daar ben ik hartstikke trots. Alleen, dat overheerst nou niet. Je bent sportman en een sportploeg en je wilt winnen, daar gaat het om. Heerenveen gaat niet Europa in en dit was jouw laatste jaar bij Heerenveen, hè? Want je bent persoonlijk rond met Hoffenheim. Ja, ik vind het jammer. Ik wilde het graag afsluiten met Europees voetbal voor Heerenveen. Dit is niet gelukt, maar ja, het was een goede seizoen van ons, denk ik. En met name ook voor jou, want jij hebt jezelf op de voetbalkaart gezet. Ik bedoel, je wilde graag terug naar de Bundesliga. Je gaat naar de nummer 8. Ja, natuurlijk. Ik heb ook een goede seizoen gedraaid, maar ja, het team is het belangrijkste. En ik wil ook even de supporters nog danken. Die waren vandaag weer met heel veel mensen daar. En het is gewoon fantastisch.